Goeiedag, beste kijkers van Omroep ZVL. We zijn hier aangekomen in Grauw, waar het Oktoberfest strakjes los gaat barsten. We hopen heel veel mooie muziek te horen en lekker hossen en samen zijn. Goedenavond. Kun je vertellen wat je hier doet? Nou, ter voorbereiding van het feest dat komt, even hier op het gemakje in de kantine. De dames zitten even aan de koffie. En wij hopen dat het een geweldige avond wordt. Met heel veel mensen, maar vermoed van wel. Want dat is eigenlijk al jaren zo. En nu zijn er ook behoorlijk wat kaarten al verkocht. Dus wij verwachten best wel wat mensen. Heel veel verenigingen, voetbalverenigingen. Dus dat is altijd heel leuk. Oké, hartstikke bedankt. Graag gedaan. Goeiedag, wat doet u hier eigenlijk? Nou, we zitten aan de kassa zoals u kunt zien, dus wij verkopen nog entreekaarten en ook consumptiebonnen voor het evenement vanavond. Verwacht je veel drukte? We verwachten de tent vol. We hebben op 4 na waren alle tafels al vooraf gereserveerd. En er komen altijd nog wat mensen binnenlopen die het laatste moment nog willen deelnemen aan de feestvreugde. Ik hoop je straks ook te zien hossen, hè? Dat, als je lang genoeg blijft, dan ga je dat zeker zien. Oké, dankjewel. Graag gedaan. Jongens, wat doen jullie vanavond hier? Wat zei u? Wat doet u vanavond hier? Ja, ik moet de garderobe verzorgen met deze jongens. Dus zorg dat iedereen zie als netjes hangt. Dan kun je niet meedansen natuurlijk. Nee, maar lekker meekijken joh. Ook leuk. Veel plezier. Ja, u ook. Wat ik met name doe is zorgen dat er voldoende vrijwilligers zijn. Want die hebben op deze avond heel veel nodig in allerlei verschillende vormen dat ze moeten doen. En we hebben de serveersters hier rondlopen. We hebben de mensen achter de bar hier hebben we staan. Maar ook de mensen die voor de garderobe er moeten zijn onder andere. De consumptiebonnen moeten verkocht worden. Er komt heel veel bij kijken op dat gebied. En zo hebben we natuurlijk ook de afgelopen dagen volop aan het opbouwen geweest. En daar hebben we ook allerlei vrijwilligers voor benodigd. En wat is er zo leuk aan om hier te werken? Gewoon de samenhorigheid, om samen met eigenlijk als het ware een vriendengroep, want zo mag je de mensen van Stichting Grauwrock best wel noemen, om gewoon te zorgen dat er voor de lokale bevolking van deze regio, dat er een mooie activiteit is. En straks samen lekker hossen. Dat is wel de bedoeling in ieder geval. Hartstikke bedankt. Dank u. Nou, gewoon voor de gezelligheid. Gewoon voor de sfeer vooral. En gewoon lekker met maten. Lekker wat drinken. Brood, dank u wel. Kom je van een bepaalde vereniging? Ja, Koewacht. En hoe zijn jullie hier gekomen? Met een busje. Een taxi. En je hebt een bob, hè, neem ik aan. Ja. Dat moet wel, hè. Dat moet wel. En is het de eerste keer dat je hier komt? Al zoveel. Ik weet niet hoeveel. Hoeveel jaar? 15 of 20. Nou, misschien nog langer. Dat moet we echt leuk vinden. Ja. Als er bier is, vind ik het meestal wel leuk. Als ze maar lekker zakken. Ja, dank u wel.
Goedenavond, meneer Zaalman. Kunt u ons iets vertellen als oprichter over dit prachtige festival, het Oktoberfest? Ja, het Oktoberfest is in 2011 pas begonnen. In 1999 zijn we met Grauwer ook begonnen. 2011, ik was in Oostenrijk en dan was er een bierfestival. En kwam ik Anton uit Tirol tegen. En ik zeg, zou jullie ook in Nederland kunnen spelen? En toen zei hij, ja, dat kunnen we wel doen. Dus toen heb ik op een gegeven moment Heineken contact opgenomen en zei van, kunnen we dat ook organiseren? Dus we hebben op een gegeven moment gezegd van, we nodigen die band uit. En die heb hier 2 avonden achter elkaar heeft die volle tent gespeeld. En volgens mij zijn er heel veel mensen nodig om zo'n prachtig festival gedaan te krijgen. Kijk, alleen kun je het nooit verwezenlijken. Dus we hebben een bestuur van, ik dacht 17 personen. En iedereen is elke dag aanwezig. En dan hebben we nog een 50 vrijwilligers. En anders moet je er niet eens aan beginnen. Want als je alles moet betalen, dan is het bestaan is niet heel. En u was vorig jaar 25 jaar bestuurslid, voorzitter zelfs? 24 was ik, ja. Dus vorig jaar was dat, ja. Dan was ik 50 jaar bestuurslid, voorzitter. En ja goed, ik hoop het nog voldaan, want ik ben nu nog penningmeester. En ik ben ook penningmeester van de Stichting voor Specials, het Grauwer ook voor Specials editie. En dat vindt dan ook elk jaar plaats, sinds 2019. Ook een heel mooi festival inderdaad. En wat vindt u zelf het allerleukste als u al die mensen daar ziet hossen en dansen? Nou, ik geniet nog meer van het festival voor de specials. Dan zie je die kindjes die allemaal genieten, die zitten in een rolstoel, die worden rondgeduwd, die dansen. Die lach van die kinderen is zo uniek. Dan is dit is gewoon. Maar ik hoop wel dat je met plezier nog doet. Natuurlijk doe ik het met plezier, want anders was ik hier niet. Hè? Ik ben de hele week ben ik ook hier bezig en ook te sjouwen en te doen en de tent rechtzetten. Maar goed, met zoveel vrijwilligers is het lang vol te houden. Ik hoop dat u nog een hele fijne avond hebt en dank u wel voor het interview. Oké, dank u wel. Kom je hier? Vooral bier drinken en de gezelligheid. Plezier, hè? Dankjewel. Heb je mij zin? Ja, tuurlijk. Waar kom je vandaan? Heikant. Zover? Dat valt wel mee hoor. En heb je al wat biertjes op? Nee, ik drink niet. Heel goed, ben jij de Bob? Ja. Op de Bobine eigenlijk. Ja. En ga je nog een beetje dansen? Ja, tuurlijk. Je ziet er heel goed uit. Dank je. Veel plezier. Dank je. Heb je er al veel op? Nee, dat valt mee. Kom je van een bepaalde vereniging? Ja, ik kom van de Schorrie Morris, dat is een carnavalsvereniging. Oh ja, dus dit kennen jullie wel, hè? Ja, zeker weten. Maar ik heb je nog niet zien dansen. Dat komt later pas. Veel plezier, hè? Kom goed. Goeiedag. Kun je me iets vertellen over het Oktoberfest en wat je hier doet? Nou ja, goed, we zijn al een aantal jaar hier mee bezig. Dus ja, we halen het München eigenlijk naar Grauw. Op deze manier proberen we ook iets in de wintermaanden hier in de regio te doen. Dus op die manier houden we dit al een aantal jaren vol en we houden er nog steeds plezier in om dit te organiseren. En wat is er zo leuk? Nou ja, de saamhorigheid en de gezelligheid. Je krijgt relatief veel carnavalsverenigingen, ons kent ons. Voetbalverenigingen die toch zeggen van goh, we skippen de training en we gaan hier met z'n allen een avondje uit. Dus dat is eigenlijk wel het leuke van heel deze avond. En ga je ook mee hossen strakjes? Ja, ik sta hier aan de ingang, dus ik moet braaf de inkom regelen. Dus, Toch veel plezier dan, hè?
Ja, zeker weten. Komt goed. Ik denk dat iedereen hier is voor hetzelfde ding. En dat is bier en gezelligheid. En over het algemeen gewoon gezellig zijn met mensen. Ja. En om een dansje te doen of te hossen? Ja, zeker wel. Maar dat komt denk ik later op de avond. Nu zit iedereen nog lekker aan een tafel, maar... Nog niet genoeg pintjes? Nee, dat denk ik niet. Nee. En hou je ook van dansen en hossen? Ja, tuurlijk. Wie niet? Wie niet? Ja. Veel plezier, hè? Dankjewel. Ja, elk jaar weer een heel leuk feest. Een van de leukste feesten van het jaar. Waar we altijd standaard naartoe gaan. Dus heel leuk en gezellig. En kom je elke keer hier? Ja, elk jaar komen we weer met z'n allen hier bijeen. Dus elk jaar doen we weer mee. Ja. Heel veel plezier. Ja, dankjewel. Ben je al lang hier? Oh, 1,5 uur of zo denk ik. Ja, heb je er al genoeg op? Ja, nog niet genoeg, maar wel ja, veel. Ga ik je nog zien hossen strakjes? Dat denk ik wel. Op de tafel, hè. En van welke vereniging ben je hier? VV Vogelwaarde. VV Vogelwaarde. En dat is? Dat is een voetbalvereniging. Uit Vogelwaarde. Oké, goed. Heel veel plezier vanavond. Ja, jullie ook. Ik woon in Oost. Ben je van een bepaalde vereniging? Nee, helemaal niet. Gewoon familie. Gewoon lekker gezellig met elkaar. Ja. En we komen hier al zo lang. Ieder jaar komen we met een hele groep. Ja. En mijn dochter en een man die woont hier op Grauw. Dus, heel veel plezier, hè? Ja, ook bedankt, hè. Maar ik vind het wel heel fijn dat we met een grote delegatie van het college hier vanavond zijn. Nou, je ziet er nog fris en fruitig uit, hoor, dus het kan nog wel, denk ik, dat hossen. Ik zie er altijd fris en fruitig uit, mevrouw. Veel plezier vanavond. Ik zie dat je heel weinig bier hebt nog. Ja, dat wel. Ja, het is weer al op. Ja? Ja. Dat gaat het probleem zijn van de avond. Ja, gaat het probleem zijn? Ja, het gaat erop op zijn. Maar... Ga je veilig thuiskomen? Ja, we hebben een bob. Okay, heel goed, goed gedaan. Waarom ben je hier? Nou, om veel te drinken natuurlijk. Alleen maar dat? Nee, en voor de gezelligheid. En ga je nog een beetje dansen? Ja, vanavond laat wel. Ja, dat wel. En bij welke vereniging zijn jullie hier? Nou, wij zijn gewoon met de vriendengroep hier. Ik zit zelf bij de vereniging VV Steen. Maar die zit een eindje verderop. En ik ben gewoon zelf met mijn eigen vriendengroep hier. Veel plezier, hè? Ja, dat komt wel goed. Dankjewel. Saufen! Zingen, zakken, zingen, zakken! Zingen, zakken, zingen, zakken! Zing! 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 Hoi! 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 Kunnen we hier echt bier voor vanavond? Beste kijkers, dankjewel voor het kijken. Ze gaan hier nog een stukje door. En wij gaan
nu naar huis, maar het feest is nog lang niet afgelopen. En een hele goede avond nog en dankjewel voor het kijken.